Verdachte heeft in al zijn verklaringen overvloedig gebruik gemaakt van de woorden paniek, roes, opwelling en soortgelijke woorden, die duiden op een gebrek aan rationele gedachten. Zelfs het trekken van het mes nadat Marianne zich verzette tegen verdachte, toen hij haar van de fiets trok, zou volgens verdachte zijn gebeurd in een reflex. Hoe dit ook zij, de rechtbank is tot de overtuiging gekomen dat verdachte na het klaarkomen een moment van bezinning heeft gehad. Immers gelet op zijn verklaringen over de veranderde gemoedstoestand na het klaarkomen, gelet op zijn besef van de nadelen die de ontmaskering voor zijn gezin en familie zouden hebben, en voorts gelet op de weloverwogen serie handelingen die verdachte heeft verricht, welke handelingen de nodige tijd moeten hebben gevergd, heeft verdachte niet gehandeld in een ogenblikkelijke gemoedsopwelling, maar heeft hij zich wel degelijk beraden op het doden van Marianne.